Monstream. Never forget. Ja. Ik zei jongens. Wat ik Willen vertel we? was serieus. Oké. Clip op. This I be the boy. Fit squad trip. This I be the boy. Fit squad trip. This I be the boy. Ha. Fit squad trip. Oké, wacht. Kijk, je producer, laat die chorus on. Kom maar, we gaan. Ik blok zijn baas in bosas. Ik draai mijn rand aan het dolen. Ik zie een door aan het rozen. Hij zei zijn man, mijn schoner. Lijkt voor mij... Lijkt voor mij hij voel important. Lijkt voor mij hij raakt bedonderd. Ik zeg wat... Oké, wacht. Ik blok zijn baas in bosas. Ik draai mijn rand aan het dolen. Ik zie een door aan het rozen. Hij zei zijn man, mijn schoner. Lijkt voor mij hij voel important. Lijkt voor mij hij raakt bedonderd. Ik zie wat zit op de toilet. Nou, hoe komt ze dit op die toilet? Van een kak op alle, meer dan 5 gannen zo'n zak op alle. Je praat te veel, dus je drak op ik wil je British hide je maar. Oké, laat ik explain. Mijn wijze zeg money British getijgerd in mijn motto is avoid die pijn. Als hij nog scale, dan maak je faceland eerste. Als je voor leven wil dreig, maar shh. Van hij is geheim. Dog, hij is geheim. Maar willen wijzen, ja, zie wie is zij, ja. Ik blok zijn baas in bosas. Ik draai mijn rand aan het dolen. Ik zie een door aan het rozen. Hij zei zijn man, mijn schoner. Lijkt voor mij... Hoe lijkt het? Lijkt voor mij hij voel important. Lijkt voor mij hij raakt bedonderd. Wat? Is hij wat staan, bro? Luister. Ik blok zijn baas in bosas. Ik draai mijn rand aan het dolen. Ik zie een door aan het rozen. Hij zei zijn man, mijn schoner. Lijkt voor mij hij voel important. Lijkt voor mij hij raakt bedonderd. Ik zie wat staan bij die toilet. Oh, welkom staan hier bij die toilet, nou nog. Van ik pas op alle, tussen kallen. Zien alle motjes met rakken kallen. Geen meer steren aan drukken kallen. Stier je dressen aan wassen tellen. Net als je lekker geen massen kallen. Als hulle houding zit weg met hulle. Halle, wow. Ja, hij is genoeg, halle, hij mee bro. Jij praat van nominees, mijn guys wanneer genomineerd wordt als een nummer is. Ik blok zijn OG's, wat rook aan de kaas, wat alle problemen kan uitwissen. Jij me onthoud hier, als informatie waar die moon vat tot een nu kost je krijg je blauw pie. Als je praat van fit squad van nou, als je ongeschat. Ja,